Hoi, Carole hier vanuit Berwick. Ik ga vandaag even naar de Touch of Dutch. Want ik verwacht dat hier wel wat Nederlanders zitten en dan ga ik aan hun vragen wat zij nou eigenlijk vinden dat ze een paspoort moeten aanvragen in Sydney. Oké, we gaan even kijken. Nou, persoonlijk maakt het mij niet zoveel uit, omdat ik familie in Sydney heb, of mijn vrouw heeft familie in Sydney. Dus kan ik twee dingen combineren. Maar op zich is het natuurlijk een klein stukje te ver om daar naartoe te gaan. Nou, dat vind ik verschrikkelijk, want als je gaat rijden, dan doe je er een hele dag over. En ik bedoel, vroeger was het altijd, je kon hier in Melbourne kon je terecht. En ik vind het helemaal niet fijn en ik ben straks 50 jaar in Australië. En ik ga Australiër worden, denk ik. Want mijn paspoort is nog geldig tot 2018. En dan moet ik beslissen of een nieuw paspoort. Maar naar Sydney is verschrikkelijk, want je moet naar Bondi en tussen moet je wel weer een nacht blijven slapen en dan moet je weer terug. Ik vind het belachelijk, want er zijn zoveel Nederlanders hier. Het kost al ons erg veel om een Nederlands paspoort. Ik moet 3, want mijn kinderen hebben ook een Nederlands paspoort. En dan moet ik nog eens een keer een trip naar Sydney boeken. Ja, en door de week hebben ze school, dan moet ik ze weer uit school nemen en ik werk ook. Ik vind het gewoon belachelijk, ik snap het niet. Ik ben er niet voor, ik was niet blij. Oké, ik heb misschien wel een 10 jaar geldig paspoort, maar mijn kinderen zijn nog steeds 5 jaar. Ja. Dus ik ben niet, nee, ik ben er erg tegen. Ik vind het belachelijk gewoon. Ik vind het op zich niet zo heel erg. Ik heb toevallig net vorig jaar mijn paspoort verlengd, dus 10 jaar geldig. En ik heb besloten dat ik dan of naar Sydney of naar Nederland ga om het weer over 10 jaar opnieuw te verlengen. Het is punt om de opshop in te gaan, want daar blijkt een Nederlandse vrouw te werken. Dus nou, dan ga ik even kijken wie dat is. Maar ik heb geen, dat Hollands paspoort meer. Oh, je hebt geen Nederlands? Nee, die heb ik niet meer. Nee, because dat was voor de tijd, before ze had dual citizenship. Oké, dus waarom bent u naar Australië geworden? Wel, wij zijn met de hele familie gekomen en al mijn vader en moeder en al mijn broers en zusters waren hier. En wij namen onze kinderen hier, zo. Mijn ouders besloten dan toen om Australië te worden, zo hebben wij het ook gedaan daarvoor. Oké, dus het maakt niks uit? Voor mij maakt het helemaal niks uit, nou. Oké, ik sta hier bij de leesplank. Dat is een Nederlandse school in Melbourne die les geeft aan Nederlandse kinderen op zaterdag en op donderdag. Ik verwacht dat ik hier wel wat Nederlandse ouders vind en dan kan ik aan hun vragen wat het voor hun betekent om naar Sydney te moeten voor hun paspoort. Nou, voor ons is het niet zo handig, want 3 van de 4 in mijn familie hebben een Nederlands paspoort met verschillende verlooptijden. En dat betekent dan toch een trip naar Sydney met extra kosten daar blijven of paspoorten gaan verlengen op een tijd dat ze nog niet aflopen. Dus ja, de optie dat het in Melbourne kon was voor ons echt veel beter. Ja, ik vind dat we maar het beste eruit moeten halen. Ik was er niet van bewust. Maar ja, goed, maak er een lekker weekendje van. En dan heb je een nieuw paspoort en een weekend weg. Ik zou zeggen, de stop. Wat vind jij ervan dat we in Sydney ons paspoort moeten verlengen? Nou, voor mij is het onhandig, want ik kom hier een paar keer per jaar voor een maand tot 3 weken. En ik verleng altijd mijn paspoort in Melbourne. Maar nu dat ik naar Sydney moet, is dat erg onhandig voor de korte periode dat ik hier ben. Ik heb 26 jaar in Australië gewoond, ben sinds kort weer in Nederland. Maar ik verleng nog wel altijd mijn paspoort hier. Nou, ik vind het op zich wel jammer dat het gewoon niet meer hier kan. Ik had het graag gewoon hier gehouden en makkelijk gehouden voor iedereen die hier woont. Persoonlijk is het voor mij niet zo'n groot drama. Ik bedoel, het is 1 keer in de 10 jaar dat ik zoiets zou moeten doen. En ik kom vaak terug in Sydney, dus voor mij is het vrij makkelijk. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat mensen die niet in die situatie zitten, dat die het eigenlijk wel heel vervelend en moeilijk vinden om een weg te vinden naar Sydney per se voor een paspoort. Oké, dankjewel. Alsjeblieft. Oké, het is zover. Morgen ga ik naar Sydney om mijn paspoort te verlengen. Ik ga om 10 uur vlieg ik morgen naar Sydney.
Natuurlijk heel gedoe dat we dit allemaal door elkaar moeten hebben. Zeker weten dat het goed is. Er zijn verhalen op Facebook dat de mensen in Sydney aankwamen en dat ze dus niet genoeg papieren hadden. Dus altijd even checken, denk ik. Voor mijn case is, ik heb geen dual citizenship, maar ik ben gewoon Nederlander. Verschillende dingen die ik nodig heb. Dit heb ik gevonden op de site van de ambassade. De eerste is All Dutch Travel Documents in Your Name. Nou, ik heb een oud paspoort met gaten en een paspoort en een gewone paspoort die ik dus wil gaan verlengen. Filet, visa en supporting documents. Kopie van mijn visum. Paspoortfoto, die moet ik eigenlijk nog maken morgen dus. Dat ga ik gewoon in Sydney doen, want er zit gewoon een paspoortding daar. A completed signed passport application, die zag ik net. Die is hier. Ja. Boeking voor morgen. Oh ja, wat we ook mee moeten hebben is een expresspost, zodat ze het terug kunnen sturen. Het paspoort komt dan gewoon terug, als ik dit inlever. Daar is toch wel een beetje zenuwachtig van, hè? Of je alles wel hebt en of alles wel goed is. Gentlemen, welcome to Sydney, where the local time is 10:48 a.m. We ask you to remain seated till the seatbelt sign has been switched off, and as a reminder, smoking is prohibited whilst disembarking and throughout the airport terminal. Jee, ik ben aangekomen op Sydney, nu bij het treinstation en ik moet naar Central Station eerst en dan moet ik naar platform 24 voor Bondi Junction. Dus dit wordt weer een hele reis. Ik dacht eigenlijk van nou, ik ga naar Sydney voor een leuk vakantietje met mijn familie, maar ik moet gewoon mijn paspoort verlengen, want anders kan ik geen eens op vakantie in Nederland, dus ik ben toch alleen. Dus helaas geen gezellig tripje, maar gewoon een heen en weer tripje van Melbourne naar Sydney. Beetje weggegooid geld, $400, $500 kostte mijn ticket. Ja, ook omdat ik 2 maanden moest wachten voordat ik deze afspraak kon maken. Dus niet echt helemaal blij, maar ik ben nu in ieder geval Sydney en om 2 uur heb ik een afspraak. Dus dan heb ik nog wat dingen te doen in Sydney en dan heb ik hopelijk alles bij me. Oké. Voor nu oké. Oké, ik sta nu voor de embassy. Ik ben nog veel te vroeg en nu ga ik even op zoek waar ik mijn foto kan laten maken. Dit is dus op de 4e verdieping in het gebouw, dus gaan we even kijken. Oké, dat is dan. Ik heb mijn foto's. Nou heb ik nog 1,5 uur om hier door te brengen. Dus cool. Ja. Voor paspoort koopt. En het is elektronisch. Dus wat heb ik eigenlijk allemaal nodig? Wat had ik moeten meenemen voor mijn aanvraag? Ik heb nog wel gebeld om het te confirmeren. Ja. 2 uur? Oh, sorry. Ja. Niet een uitrij ouder dan 3 maanden. Ja. Je paspoort. Ja. En dan een kopie. En normaal gesproken ook graag een kopietje van je paspoort. Oké. Maar niet meer. Een aanvraag. En that's it. Dat is oké. Als je van ver komt en wil dat die op. Hij is dan hier 10 minuten. En als ik hem nou niet had gehad? Ja. Oh, oké. Ja. Maar dan wil ik ook niet. Gaan we liever mensen meenemen. Ja.
Links en wijsvinger. Nee. Nee, maar dat is eigenlijk alles. Dus voor jou is het heel simpel. Ja. Oké, super bedankt. En dit krijg ik net terug. Ja, dat is je BSN. Oh ja, dat moest dat ook? Moet je dat ook hebben of niet? Ja, als jij, ik denk dat het zo goed. Oké, dankjewel. Dan gaan we nou maar feest vieren. Ja. Ik zit weer in het vliegtuig. Heel avontuur om gewoon even een paspoort op te halen. Paspoort gehaald. Naar Filet geweest. Even wat vrienden ontmoet. Maar eigenlijk moet dat niet kunnen, toch? Mijn familie achterlaten in Melbourne omdat ik mijn paspoort op moet halen. Heel gedoe vind ik het. Ik ben benieuwd wat jullie er allemaal van vinden. Ik hoor het graag op ditcv@live.com.au. Zie jullie reacties tegemoet. Met Madelief. Hallo. Aan mijn lijf geen Polonaise. Aan mijn lijf geen Polonaise. Maar waar komt die uitdrukking nou eigenlijk vandaan? Aan mijn lijf geen Polonaise wordt meestal geroepen als iemand ergens niets van moet hebben. Het betekent iets als niets voor mij, dat rare gedoe. Niets voor mij, dat ingewikkelde gedoe. Er wordt ook vermeld dat de uitdrukking wordt gebruikt om aan te geven dat je ergens niet aan wil beginnen, omdat je het te veel gedoe vindt. Polonaise is ontleend aan het Frans. In het Frans betekende Polonaise Pools kledingstuk. Voor vrouwen was dit een strak lijfje met een lange schoot, voor mannen een korte nauwsluitende overjas. Van de betekenis nauwsluitend kledingstuk stamt de uitdrukking aan mijn lijf geen Polonaise. Zo'n strak ding wil ik niet aan. Polonaise als benaming voor een dans is overigens ook ontleend aan het Frans. Aanvankelijk betekende het langzame Poolse dans in driekwartsmaat. Maar dat werd later vooral gebruikt in de betekenis een dans waarbij men in een sliert achter elkaar aanlost, met de handen op de schouders van de voorgaande persoon. Het is weer tijd voor de Polonaise. Doei! Het gehakt in rol. 2 grote scheppen mayonaise in doen. 2. Lekker smeuigal. Goed hè, zoals je het bij Albert Heijn in die bakjes gaat krijgen. We doen het hier. Niet te veel. Dit wordt stop. En dan moeten we paprika poeder toevoegen. Dat geeft het die mooie rode kleur, zegt de site over de page. Dat zullen we niet maken. Mag er wel iets meer oranje volgens. Zo. Misschien moet ik het anders gaan proeven dadelijk. Dat kan ook natuurlijk. Ik vind het proeven hoor, want ik vind het anders dadelijk seizoen zelf ook op de weg. Kijk. Oh, ja, heel goed. Zonder bestel
omdat ze hier paprika poeder hadden. Ik was al naar de capsicum powder aan het zoeken. Maar paprika's heet hier capsicum in Australië. Maar de paprika poeder heet gewoon paprika ground. Dat is makkelijk, is je goedkoper. Al deze ingrediënten zijn gewoon te koop bij Woolworths. In het delicatessenvakje bij de sausjes, daar kun je allemaal dit spul vinden. En je moet wel naar een hele goede slager gaan om premium lean steak mee te stalen. Want gewoon rullig gehakt is gewoon van rullig gehakt gemaakt, van ossenhaas. Oké. Dan moeten we nog wat zout en peper bij. Dan moeten we klaar zijn. Dus wat zet er nou je eigenlijk in? 250 gram lean steak minced beef, premium beef. 2 grote scheppen met mayonaise. Een scheutje van deze saus. Een beetje zout en peper. Een half theelepeltje met theelepeltje Franse mosterd. En een flinke scheut van de paprika poeder. En dat is het denk ik. I would like you to meet John, someone like you and me. Today, John is not feeling very well, so he goes to see his doctor. She prescribes a medication for him. Now, do you think she knows whether this medication is going to work for John? A skilled doctor in a European country. What do you think? The truth is, often she doesn't. She knows that 30 out of 100 patients who take this pill are actually going to recover. It could be as low as 10. It could be as high as 90. But that says very little about John. It works or it doesn't work. 30% chance, 10%, 90%. Now, if John had a little headache or something, this wouldn't be much of a problem. But if John were seriously ill, and these drugs could give him severe side effects, it could be a matter of life or death. What if we would know upfront if a drug works? What if we could select the right drug on the diseased cells of John himself? Research of the British Medical Journal has shown that 1/3 of prescribed medical treatments has a proven benefit to the patient. 1/3? Really? I mean, imagine buying a car and finding out that it works only 3 out of 10 times. Would you accept this? In cancer, it's even worse. 2 out of 10 cancer drugs have some benefit to the patient. So, are these drugs bad products then? No. The biggest problem is that our diseases are as unique as we are. Our doctors simply don't have the right information to select the right drug for the right patient. What we need is a revolution in the way we think about drug selection. It has to work for real individuals. At our company Madelief in Leiden, we have developed technology that allows us to grow thousands of tiny human tissues, just like they grow in our bodies. 3-dimensional, with blood vessels, multiple cell types, and in the right cell environment. We call it an organoplate. I've got one here. Currently, we use the organoplate to help pharmaceutical companies to develop better medicines. What I want is to use the organoplate to develop a groundbreaking diagnostic technology based on selecting the right medicine on the diseased cells of an individual patient. Well, that's a long sentence. So how would it work in real life?
Here's John again. This time, he's really ill. Let's say he has kidney disease. We take a few of his cells and we transform them into thousands of microscopically small kidneys in an organoplate. That would look something like this. Thousands of microscopically small kidneys in an organoplate? Really? Yes. Nowadays, we can grow almost any cell of any patient using the latest stem cell technologies. We can take a few skin cells and turn them into brain cells, or lung cells, gut cells, and indeed kidney cells. Of course, these kidneys don't look like our own kidneys. They look like this. They're kidney models, but they have all the important functions. We apply these kidney models to screen all available drugs and select the ones that will repair John's kidney best. In a couple of weeks, John's doctor will receive the list of drugs that will repair John's kidney and John's alone. And only then, John gets to take his pills. This is a true revolution. Not just a minor improvement, this changes John's life and our life. This is my dream. But first, we got to change the way we think about medicine. Not one size fits all. It should be a real effect for a real individual patient. Of course, we at Madelief, we cannot do this alone. This is a huge project. We need everyone on board. We need the pharmaceutical companies. We need investors. We need health insurance companies. We need medical doctors who prescribe the drugs. We, of course, need the patients that need to have trust in this technology. And we definitely need the policymakers on our side. Only if we put our efforts together, we can create a revolution. Every day, we spend 1,000 billion euros on medication in the world. Only 1 out of 3 treatments work. So essentially, we throw away 700 billion euros. What if we could improve 3 out of 10 to 6 out of 10? Or maybe 8 out of 10? Or at some day, even 10 out of 10? I believe in a future where this is possible. We could actually cure many of the diseases that are debilitating us. Our parents, our children. We could cure more people while actually saving money on treatments that don't work. So let's start changing the system now. Let's spend our healthcare money better. Let's boost drug innovation. And foremost, let's find real cures for diabetes, Alzheimer's, cancer, vascular disease, and many of the other complex individual diseases. Every journey starts with the first step. I'm inviting you to take that step, to come over, whether you're an investor, a pharmaceutical company, a politician, maybe a medical doctor, or a patient yourself. Only together we can pull this off. I invite you to come forward, come to me and talk to me, and be part of the Madelief journey into the future. Thank you very much.